geen trekkers meer op het dik of op het fietspaard. Want boeren kennen ten eigen gebruik van dit verstevige zoonpaard. Deputaire Galema neemt de strook van de morgen in stiel in gebruik. Op een trekker. Dus kunnen Gediek en Terwispel riet een soort landbouwverkeer. De 2 kilometer lange strook moet de verkeerssituatie verbeteren en is een voorbeeld van meer plakken. Te plakken werd het er echt dat dot. Werd echt zeg maar, en fietsers en landbouwverkeer zo intensief van een traject gebruik maken. Auto's natuurlijk, zoals dat hier is. Dan is dit zeker een optie om ik op oren plakken te passen. De andere kant is wel, je hebt meer ruimtebeslag. Het is gewoon mooi berm en al is het breder. En die ruimte moet er wel wezen. Bij Terwispel binnen de boeren goed te spreken over de speciale dik. En hebben ze zelfs een deel van haar land beschikbaar steld. Al had agrariër Jan de Boer nog wel een punt van kritiek. Nou, het hier wat breder mocht, want als je met groot materiaal kost inkomen, je kan haast net uitwieken daar. Dan moet je toch zien waar je te lonen komt in de berm of zo. Tussen Haarlem en Stiens komt letter dit hier ek een landbouwpaard.